alfabet bestaat uit 26 letters. De helft van 26 is 13. Daar ligt het midden. De 13e letter in het midden van het alfabet ligt de M. Het middelste, de gouden middenweg. De meridiaan die onmorsend meandert door zijn verbale tabel van Mendelejev. Het mes die alles meedogenloos door midden klieft aan een moorden tempo of metrum. De melodie, de muziek. De meest magistrale, meeslepende, meesterlijk majestueuze, magnifieke, mooie manier of modus operandi waarop dat de magie mateloos materialiseert. Het métier, de mond, het middel of de methode, het medium waarmee dat de klinken en medeklinkers manifest worden. Op miraculeuze wijze manifesteren. Manifesteren, het manifesteren van de materie aan de hand van minuscule microben, microscopische moleculen en de mechanica, magnetisme, verschonen en meercellige organismes, de massa, de maas, de maat van alle dingen, like of dat Protagoras zei, de maas die zelf ook peest, maar enkel peest dat hij in het midden van het heelal staat, de maas. De maat van alle dingen, want meten is weten, de meter. En hij niet de Griekse godin, de meter, de meetkunde, het magische, de moeder van alle wetenschappen en daar zien we, de mathematica.